vallen je? Ik zie mijn rechts niks meer en mijn links zie ik nog 10%. En wat zie je van deze beeld? Ja, dat is heel moeilijk uit te lezen wat ik zie. Ja, ik zeg wel eens als je 10 mensen naast me kon zetten en die kunnen al je nog 10% zien, die zeggen al je wat oors. Dat is net een vergelijkje. Dat is net te omschrijven wat je wil en wat je net zegt. Want wat je net zegt, dat weet je net. Nee, dat is er. Heb je dat altijd hoor? Nee, dit is van de laatste 8. Ja, goed 8 hier. Maar wat heb je er om je dan heen? Ja, je beleeft het toch. Je maakt vielen en mooi elkaar hierheen. Mooi elkaar beleven. Ja. En omheen. De blokjes zitten in de bak, heger. En boven heeft die schuiven. Ja, ik vind het wel leuk als dat bevielen maakt. Jongens, hoe zit die zinnen? Ze kunt je wel vertellen, maar ja, beschouw dit is. Ja. Nou ja, je man doet zijn best. Ja. Ik denk dat je ook heel veel zeggen nou. Dat ding. Ja. Ja, dus je les misschien wel meer op dingen dat snel vertellen moest. Omdat ze het alles vertellen moest en dan was juist het in geheel. Ja. En nou is juist zoals meer details misschien. Ja, nou wel, als ik zie wat het inhoudt, dan kan ik het wel zeggen. Nou, toen ik er eigenlijk achter kwam dat ik de mensen net mee herkende die me voorbij kwamen, toen, en ik kon de bellen, toen wie het al te let. En ja, dat is best heel moeilijk, omdat eerst een plakje te aan. Wij halen altijd natuurmensen west en als je dan wel in de natuur binnen, maar je jaren ze nog wel, maar je surft ze net meer. Nou, ik zou in het begin gewoon heel vaak kari als het draaiende. Want dan zie je de mensen niet erin net. Ja, dat is echt een ding van verwerken. Ja, ze mij toch een heel soort dingen plakjes aan. Maar eerst dan zou ik het machine al ergens winnen, zo'n mooi huis. Dan zou ik het huis niet meer te vertellen, maar dat checken we dan net. Misschien dat maar eerst wennen, hè? Maar dat zei ze eerst wel. Ja, zeg je dat dan? Ik geloof dat het bij jou meer gaat om een gezelligheid dan om de sculptuur, nog net? Zeg je het maar alles. Ja, want ik zeg oren op die beelden omtaasten en zo wat heen, maar jou helemaal niet. Nee. Jo, heb je die behoefte helemaal niet? Nee, net sabot, nee. Maar ja, degene die dat doen, die zorgen dus echt nog volle minder. Kijken ze af, die shut, skimmen en ja, die mat het echt van ja, ik ken er nog wat de contouren zien en ja. Prijs je jezelf gelukkig dat je nog wel wat zegt? Ik ben heel blij met wat ik nog zeg. Maar er ben ik wel gewotsen die eerst slecht zien en die nou helemaal blind ben. En die zeggen ze van, als je helemaal blind bent, is het rustiger voor jezelf als... Want nou word je nog zo volle zien. En dat kost het wel heel soort energie. En als je helemaal blind bent, dan kan je die energie besparen. Ja, maar dan denk ik van ja, ik ben toch nog altijd blij dat ik nog zeggen. Dus ja. Nou film ik verheer, maar kun je dat wel zien? Ja, zeg altijd wel. Heer. Ja, maar je zit vlak voor de televisie, hè? Ik zit met de stoel in de televisie. Ja, het is in de televisie. Maar dat is dan ook weer succes wat. Want, dus hadden straks van, ken je dat, wat zul je nou en wat zul je net? Maar hoe groter het beeld is, dat wil net zeggen dat ik meer zien kan. En dan hoorde die zei van waarom blijf dan geen grotere televisie, maar dat is geen optie, omdat ik maar een heel iets stukje zeg. Dus ik moet constant met de holle bewegen om alles te zien. Maar ja, aan de ene kant zeggen, dan gaat het aan de andere kant voorbij. Goeie. Goeiedag. Wat ben je aan man? Ja, dit is voor de optocht vanmiddag, de opening van de merken. Aha. En dan moeten we altijd even met een stukje muziek door de streek. Dus je bent wel wat een technische man? Nou, ik ben eigenlijk, mag ik wel zeggen, de enige die daar altijd wat voor opdraait. Oh. En ik ben op zoek naar verjonging. Ik bedoel, als ik daar nog, zeg maar op mijn leeftijd nog plaatjes moet gaan draaien,
ja, dan wordt ook wat een zielig verhaal op het laatst. Dus bij deze een oproep. Wie in het dorp zich geroepen voelt, de installatie is ter beschikking. Dus dan kunnen ze zich maar aanmelden. Dus je bent eigenlijk DJ's in Mil en Dank? Eigenlijk al, ja. Ja. Maar hij zie je geen DJ's in Chalbert? Ja, we hebben van naam hebben wij hier hele grote. Die draaien, ik zeg maar wat, op Ibiza en dat soort plaatsen. Ja, ja, dat was mijn doelstelling eigenlijk ook wel, maar dat is niet helemaal gelukt. Ik had allemaal grote jongens voor me, hè? De Armin van Burens en dergelijke. Dus ja, dan moet je het maar op de platte kaart door de streek. Nou ja, dat is dan mijn Lot. 1 minute of fame. Maar ja goed, ik ben het hele weekend wel lekker gezellig aanwezig. Dus dat is dan mijn uitje. Ja. Nou, oké. Wil je mijn broer ook nog even spreken? Ja. Ja? Moet ik die even ophalen? Wat ben je die man hier? Vetwijzen hem! Op zo de winter, dat ken je net van mijn hemel! Lik je hem net weer, hè? Wat?